Hier wordt gewerkt aan het eiland van Schalkwijk. Het eiland, omringd door het Amsterdam-Rijnkanaal en de Lek met zijn uiterwaarden. Karakteristiek door het open landschap en de land- en tuinbouw die zich hier in de loop van de geschiedenis heeft gevestigd. Het eiland, landelijk gebied in de Utrechtse stedelijke regio, met twee mooie dorpen, Schalkwijk en Tullentwaal. En met de parel van de Nieuwe Hollandse Waterlinie, prachtige oude forten, oude boomgaarden en polders. Het eiland zo bijzonder en mooi houden als het nu is, gaat niet vanzelf. Daarom heeft de gemeente Houten een toekomstvisie voor het eiland gemaakt. Samen met bewoners, ondernemers, maatschappelijke organisaties, projectontwikkelaars en andere overheden. Het is een innovatieve en duurzame visie geworden, die zich richt op het behoud en het versterken van het landelijke en open karakter van het eiland. Een visie die passende ontwikkelingen op gang moet brengen. We maken een korte expeditie over het eiland van Schalkwijk. In de toekomstvisie voor het eiland van Schalkwijk wordt nadrukkelijk ingezet op landbouw in combinatie met recreatie. Deze sector is de katalysator in de toekomstige economische ontwikkeling van het eiland. Met name de verbrede landbouw krijgt de ruimte. Hierbij gaat het om de combinatie van een agrarisch bedrijf met recreatie, natuur, energie en educatie. De toekomstvisie voor het eiland van Schalkwijk is klaar. Nu komt het aan op de uitvoering. De gemeente Houten daagt bewoners en ondernemers uit om te investeren in dit bijzondere gebied, om met plannen te komen. De gemeente denkt graag mee om die plannen te verwezenlijken. Bij de beoordeling van de ideeën trekt Houten samen op met de provincie Utrecht en het Hoogheemraadschap de Stichtse Rijnlanden. Alle ambities voor het eiland van Schalkwijk zijn niet van vandaag op morgen uitgevoerd. Houten gaat niet voor korte termijn oplossingen, maar kiest bewust voor een duurzame aanpak. Alleen zo kunnen ook generaties bewoners en bezoekers na ons blijven genieten van het eiland van Schalkwijk.